Wel eens een familie daar gehad en dat had een tegenberg voldien. Kijken in het hier en daar nog rond, kan het weer houden. Dan worden we het gezinsboek uitrekken. Dan hebben we iedereen het hashtag doorgestuurd. Dan hebben we een boek maken. En dat is een heel mooi boek om dat naam te weten met die. Tante Jeltje, Omke Riens, Tante Boukje, Tante Oeke, Omke Hendrik, Omke Willem, Omke Gerrit, derde Omke Hendrik, Tante Botje en Omke Enno. Die kunnen al hier apart bij een tafeltje zitten. De rest kunnen ballons en de jij hun puzzelstukje erbij onder te passen. Daar zijn de groepjes van familie van Spultjes. Wij kunnen er bijna op.